obedecer para dos mesterhasi que Deus está mandando nos. We gehoorzamen niet omdat God ons opdraagt wat wij moeten doen. Se você quer que você obedecer a Deus, para vos mesterhasi, para eta Deus, para vos mesterhasi. Als jij God gehoorzaamt omdat je denkt dat je moet het doen en je moet het doen, Você equivocar. vergis je je. Nós te obedecer a Deus, Wij gehoorzamen mas God nós estima Deus. omdat wij van God houden. Romanos capítulo 5, versículo 15. Senhor Deus, nós te agradecemos por a palavra, ó Deus. Com dentro de tranquilidade, nós podemos ler a palavra e que a palavra lo vira vivo para nós. Em nome de Cristo Jesus, cambia nosso coração, cambia nossa mente, cambia nossa maneira de walk, cambia nossa maneira de escutar, cambia nossa maneira de comportar. Em nome de Jesus. Amém. Romanos capítulo 5, Romeinen hoofdstuk 5, 5 até 19. hoofdstuk 15 tot en met Nós te lezen 19. in Hollandees. We lezen het in het Nederlands. Maar het is met de genadegave niet zoals met de overtreding. Want als door de overtreding van de ene velen gestorven zijn, veel meer is de genade van God en de gave door de genade die er is door de ene mens, Jezus Christus, overvloedig geweest over velen. En het is met de gave niet zoals het was door de ene die zondigde. Want de veroordeling leidde ten gevolge van één overtreding wel tot de verdoemenis. Maar de genadegave bij vele overtreding tot rechtvaardiging. Want als door de overtreding van de ene dood geregeerd heeft door de ene, veel meer zullen zij die de overvloed van de genade en van de gave van de gerechtigheid ontvangen, in het leven regeren door de ene, namelijk Jezus Christus. Zoals dus door één overtreding de veroordeling gekomen is over alle mensen tot verdoemenis, zo komt ook door één rechtvaardigheid de genade over alle mensen tot rechtvaardiging van het leven. Want zoals door de ongehoorzaamheid van de ene mens velen als zondaars aangemerkt worden, zo zullen ook door de gehoorzaamheid van de ene velen als rechtvaardigen aangemerkt worden. Que me onze desobediencia atrese picado in mundo. Dus ene, de ongehoorzaamheid heeft zonde gebracht in de wereld. Onze obediencia atrese bendición, salvación del mundo. Ene, zijn gehoorzaamheid heeft zegen en redding gebracht voor de wereld. Lo qual me explica sempre de iglesia te saki, sempre me explica coisa aqui. Hetgeen ik altijd, en altijd heb ik dit uitgelegd. Deus te llama grupo de gente junto. God roept een groep mensen samen. Pero ta obra com indivíduo nan. Maar hij werkt in individuen. Eta obra com indivíduo nan. Hij werkt in individuen. E mister di abo. Hij heeft jou nodig. E mister nos. Hij heeft ons Pero nodig. mister di abo. Maar hij heeft jou nodig. Dizende bandibo Deus te mister di abo. Zeg tegen degene naast je, God heeft jou nodig. Ta palavra di abo. Voor één woord van jou. Ta trece salvação de outro em sua vida. Brengt redding in het leven van een ander. Palavra di abo. Eén woord van jou. Polaga ende cai foi fé. Kan iemand doen vallen van het geloof. Palavra di abo. Eén woord van jou. Polaga boyulanta kukurashi. Kan je kind doen opstaan. Valor proprio. Eigen waarde. Of palavra di bo como tata of mama. Of één woord van jou als vader of moeder. Talaga boyulanta e pensa ku enota sirbi. Doet je kind opgroeien en denken dat hij nergens voor deugt. Unta hopikos botigu papia. Het zijn niet heel veel dingen die je hoeft te zeggen. Ta disse dia como perde cabeça. Het is just de ene dag waar je controle hebt E babi se verloren. amo misa mes di com manhabo. En je zegt en je roept uit, ik weet niet eens waarom ik jou gekregen heb. E dia ei. Die dag, E cosco baquibre. dat ding wat je hebt Atrese gebroken, destrucção de seu coração. heeft vernietiging gebracht in zijn E hart. palavra isso. Alleen dat E woord. muita da subicama e coita resonada in sua cabeça. Dat kind stapt zijn bed in en dat blijft weer klinken in Eta bij zijn oren. school. Die gaat naar school. Maneira ta bise cos. De meester zegt wat. Kuta de mesma direção. Die op hetzelfde lijkt. Eta é confirmação. Dan krijgt hij Kuta bevestiging. mire mi mama bisami. Zie je dan, mijn moeder heeft me Maneira gezegd. também ta bisami. En nou zegt de meester Ta het ook. sirbi mi nota sirbi. Ik deug nergens voor. Anto talanta mucha kudolo. En hij of zij groeit op met een kind, als kind met pijn. Inseguro. Onzeker.
In saking ita. die weet niet wie die is. Kuto bay busca hoor. Die gaat nu dingen Tem zoeken outro gente nang in andere mensen, su identidad. zijn identiteit. Kami na tabo mester do identidad. Terwijl jij degene was die hem dit had Abo mester gegeven. lagi saking ita. Jij moest hem laten weten wie die is. Pues palabra dibo. Dus 1 woord van jou, Action robes dibo. 1 verkeerde handeling van Dat jou, trese destrucción. brengt vernietiging. Pero action correcto. Maar een juiste Dat handeling trese vida. brengt leven. Y vida en abundancia. En leven in Abrimos overvloed. Bible de boek di Lucas capítulo 19. Lucas 19 versículo 1 teco 10. Lucas 19, vers 1 tot en met 10. E Jesus adrenta Jerico e estava passador de estado e mira, estava tinha homem que chama Zaqueu. Essa que estava um cabeçante de publicano e estava rico e estava trata de mira quem Jesus estava e não estava por para motivo de multitude. Para sobra estava homem cortico. E ela corre vai dilante e sube palo de sicamor para por mire. Para sobra estava vai passa para e caminha aí. E ora Jesus chega no lugar aí. Ela wak arriba e avisa Zaqueu, baja abaw lihe, pa sobra awe, mi mester queda na bocas. Jesus tinha tendência de papia sempre com autoridade com ele. Jezus heeft altijd de tendens om met autoriteit te praten. Nunca me entende Jesus bisa kan je alsjeblieft a mim não te compreender. Ik heb Jezus nooit horen zeggen, kan je alsjeblieft. Jesus está net pouco mal maneira of zo. Jesus está dizendo nang awe me bij bocas. Zei tegen de mensen, vandaag kom ik bij je thuis. Awe salvação a binse acabou. Vandaag komt redding bij u. Jesus está dizendo nang laga tu conseguir-me. Jesus ha toma tempo com jovem. Jezus had de tijd genomen met de jongeman. Segui-me. Volg mij. Jesus digo mas tu cos. Jezus zei, ik heb alles gedaan. Mabing oração de oração, mabing oração madrugada, mabing chat domingo. Ik ben naar de dienst gekomen. Dat in verre die fema juga na decorar. Er was een geloofskermis. Ik heb helpen versieren. Maar juga na 21 dias, was ik heb 21 dagen gevast, weet je Jesus dat niet? digo oké. Jezus zei tegen hem, oké. Que men conversação basta largo, Dus papiando. een vrij lang gesprek. Jesus digo vai bende tu bocona me seguir-me. En Jezus zei tegen hem, verkoop alles en volg mij. Bijbel não tá pensando nem sequer que ela contesta Jesus. De Bijbel vertelt niet eens of hij heeft geantwoord of niet. Ela gewoon bira sulomba bai, bota louco bota. Hij keerde zich om en hij was Ben je weg. gek? Bira lomba bij laga Hij Jesus. keerde zich om en liet Jezus achter. Pero Jesus assim tá conversar com ele. Maar Jezus had met hem gezeten en hem gesproken. Jesus conversa tanto com Pedro. Heeft Jezus zoveel met Petrus Jesus gesproken? conversa tanto com quem me segue? Zaqueu. Zacchaeus. Heeft Jezus Zacchaeus zo lang Gewoon gesproken? Jesus digo ne army bij bocas. Jezus zei gewoon tegen hem, vandaag eet ik bij je thuis. En bisa Jesus en notari bacaleandras que bi. Hij zei niet tegen Jezus, het staat niet op de kalender. Mi haya app. Ik heb de app niet ontvangen. Jesus. Jezus, Wat ik doe que mas formal si. je moet wat formeler zijn. Escreve corre een carta, manda petition, trempang, bosa quem me tá? Schrijf het in een brief, stuur een petitie, weet Tá je me wie tá ik ben? Zaqueu. Ik ben Zacchaeus. Tá me tá homem importante den pueblo. Ik ben de belangrijke man in Tá het me tá volk. cobrador de belasting. Ik ben de tollenaar. Bosa casa de quem bota bem? Weet je bij wie je thuis Aqui de komt? piscina, água tá baixa feceiro Jerusalém, baixa de minha piscina com cona aqui. Tá seca me bota bem. Het water stroomt uit Jeruzalem in mijn poelthuis. Gente assina ei. Zulks mensen Que tem hope palavra. die vele woorden hebben, Nunca Cristo no bimbiba de nan coração. kan Jezus bij hun nooit in hun hart Não tem komen muito wonen. excuse. Ze hebben te veel smoesjes. Igreja tá muito largo. De dienst duurt te É tá lang. muito cortico. Het is te kort. Pastor tá papo duro. De voorganger is te luid. Pastor tá papo de pouco pouco. Hij praat te zacht. Pastor tá ariopi. Hij lacht te veel. Pastor tá sério. De pastor is te Su cara tá serieus. rabiato ora. Hij is kijkt altijd Pero boos. tico tá contento we. Maar waarom is hij vandaag Gente blij? assina nunca. Zulke mensen, Não tá nooit. receber palavra. Pastor tá predicar. Hij predikt maar door. Não tá receber nada. En je ontvangt niets. Zaqueu escucha. Zacchaeus die luisterde. Estava tá dentro palo sinta. Hij zat in de boot. Guardando Jesus. Wachtende op Jesus Jezus. digo ne ba passou a alma vai ser acabou. Jezus zei, kom naar beneden, want vandaag kom ik bij jou. Obedência. Gehoorzaamheid. Zaqueu estava quieto, Zacchaeus was stil. guardando Jesus. Hij wachtte tot Jezus kwam. Essa é obedência, Dat quieto. is gehoorzaamheid. Ora Stil. Jesus abisse, Toen Jezus tot hem ela sprak, escucha, luisterde ela hij ba
mesora. Hij kwam meteen naar Que hora beneden. ela obedecer? Wanneer gehoorzaamde hij? Tem Deus, tem coisas que Deus sabe para cuba marcha dia. Er zijn dingen die God al lang tot je heeft gesproken. Anto bo não tá obedecendo ainda. En je gehoorzaamt nog steeds niet. Tem gente que Deus sabe sabe pedir um perdão. Er zijn mensen waar God tegen je gezegd heeft, Anto bo ga tá ze pensando tá mi vergeven. Vraag. sentimento não. Nee, zeg nee, dat zijn mijn gevoelens. Nós seguimos leso. E ora na mester, ora na amire saki. Tur a começa a murmurar bisando. Ela vai hospedar cerca homem pecador. Mas Zaqueu alanta para e avisa, Senhor, mira, Senhor, escuta coisa que bom. Me tarde me bien nang lo me duna pobre. E se me a defraudar, qualquer gente tem algo lo me devolver 4 vezes mais tanto. E Jesus avise, a salvação a bem na casa aqui. Para sobra, e também está Yudi Abraham. Para sobra, e Yudi gente a bem para buscar e salva lo que estava perdido. A salvação a bem. Vandaag is zaligheid E ten homem deel aqui, gevallen. Deze man. pastor Cheastron, não me esteja avise que é pecador. Pastor Chester hoefde hem niet te zeggen dat hij een zondaar Não was. é no me esteja avise. Niemand had hem hoeven te zeggen. Espírito de Deus a convencer. De geest van God heeft hem overtuigd. Anto pensei, En daarom, ela toma ação de arrependimento. Você está compreendendo? Ela toma uma ação de arrependimento. Even actie genomen van... Mes ora. onmiddellijk. Mes ora. Onmiddellijk. Ela decidiu Heeft hij besloten entregar lo qual ela toma ela horta. om allegene dat hij heeft gestolen terug te geven. Não dia mais tanto. Niet alleen maar 1 keer, 4 vezes mais tanto. 4 keer zoveel. Mes ora ela cambia. Meteen veranderde hij. Tem de nós tem que vai e cambia mes ora. Sommigen van ons moeten vandaag meteen veranderen. Vai caspi de perdão mes ora. Naar huis gaan en meteen om vergiffenis Isa boyuna vragen. perdonabo. Zeg je kinderen, Isa vergeef me. botata bo mama perdonabo. Zeg je vader en je moeder om je te Isa bo casar vergeven. perdonabo. Zeg tegen je man of vrouw om je te Be algo vergeven. do trabalho bise perdonabo pas uma horta bo sem. Bel je werkgever en zeg, vergeef me, want ik heb je geld gestolen. Anto pagele back. En betaal het terug. Tá na Bíblia bisa Zaqueu assim. Zaqueu recebe Cristo e sua bendição a 13 salvação. E sua obediência a 13 salvação para sua família. Zacchaeus heeft Christus ontvangen en zijn redding heeft zegen voor zijn familie E gebracht. também será. Ik ga nu Hecho afronden. no capítulo 16. Handelingen, hoofdstuk Aqui não 16. Pablo. Hier Petrus. Pablo. Hecho no 16. Handelingen, hoofdstuk 16. Paulus. Hoofdstuk 16, vers 16. Pablo estava em prisão. Paulus was in de gevangenis. E a sociedade que ora não estava também no lugar de oração. Nós sabemos topa muito moe escravo que estava tem o espírito de adivinação. Quem estava dando su chão não roupa que nasce e combinamento de destino. Estava a seguir Pablo e nós estava a gritar bisando e homem não aqui está servidona de Deus Altíssimo. Quem de não está proclamando poço e caminho de salvação. Luister goed. Deze vrouw die was aan het praten en ze verkondigde, ze zei dat deze mensen dienaren waren van de Almachtige God. E amber na kita bata servidor de Deus Altíssimo. deze man waren dienstknecht van de Allerhoogste Servidor God. de Deus Altíssimo. Diensknechten van de Allerhoogste E tava God. também um cos bom. Ze vertelde of zij iets goeds. Pero é muito tem um espírito de adivinação ribaje. Maar deze vrouw had een geest van waarzeggerij. Tem gente ta papi a palavra de Deus. Er zijn mensen die woorden van God spreken. Tem gente ta bisa. En ze zeggen, Kostam que diz que bidem Bijbel. ze praten over dingen die in de Bijbel Pero tem geschreven espírito staan. sushi ribanang. Maar er is een onreine geest over ze. Comportar. Hoe kan dat nou? A mim não já. Ik weet het niet. Pero Satanás usa esta palavra de Deus. Maar Satan Para gebruikt coelho na zelfs cabeça bom. de woorden van God, of het woord van God, om mensen in de maling te nemen. Pensei, me nós atende tu predicador. Daarom luister ik niet naar alle predikers. Me atende tu rende. Ik luister niet naar iedereen. A mim tem costume bom.
Ik heb een goede gewoonte. pastor meeting. Ik heb 1 voorganger. Eso me detende. En naar hem alleen luister ik. Pero tiene tin behoefte para atender más shopping en de mes. Er zijn mensen die de behoefte hebben om een heleboel mensen te Dan luisteren. conoce tu de pastor en de radio. Ze kennen alle voorgangers op de Dan radio. conoce tu de television. Ze kennen allemaal op de televisie. Dan sa tu rende con anda pensa con anda papia. Ze weten van alle predikers hoe ze denken en hoe ze spreken. Mi pregunta ta quién da bo pastor. Mijn vraag aan jou is, wie is jouw voorganger? Ta quién bota obedecer. Aan wie ben je gehoorzaam? Eso no se papi de obediencia o aquí. We hebben het nu over gehoorzaamheid. Si bota atende tu rende, no? Als je naar iedereen luistert, Si bo you, als je kind ta atende vizinha. naar de buurman of Ta buurvrouw atende luistert, maneira school. luister naar de Ta docent, atende pastor. die hoort de voorganger, Ta atende papa. die hoort papa, Ta atende mama. die hoort mama, Tanchi. tante. E you no sa quem é te usigi. Dan weet het kind niet wie hij moet volgen. Assim na tambe de igreja. Zo ook in de kerk. Si bota bin cas. Als je naar een huis komt, Si bota escucha tu rende rondo als je dibo. naar iedereen luistert om je heen, Bota brua. dan raak je in de war. Ando bota puntra bo mes di contreta crescento abono. En dan vraag je jezelf af, waarom groeit iedereen en ik Paso bo niet? oreia. Bo coração. Want je oren, je hart Tabai trai turcos cubin. rennen achter alles aan dat op je afkomt. Ami no me stepa bo escucha ami. Ik hoef niet dat jij naar mij luistert. Me pergunta ta que bota biasa que dengue ori. Maar mijn vraag is dan wel, wat kom je dan hier doen? Simplesmente. Heel simpel, wat kom je dan hier doen? Único ende comigo é para escuchar ami. De enige die ik wil, die naar mij luisteren, Ta mi casa. dan mijn vrouw, Comigo mijn kinderen Anto iglesia. en de gemeente. Seguranta mira com mi casa comigo nossa biba. En terwijl zij zien hoe mijn vrouw, mijn kinderen en ik leven, Dan também dá um exemplo. dan nemen zij ook het Esse voorbeeld. é o qual nos quer. Dat is wat wij willen. Nós sabemos Holanda We zijn naar Nederland gekomen para modelar exemplo de vida. om een voorbeeld van het leven uit te dragen. Hoe te Confiando em leven. Deus. God vertrouwende. Botam beta bij tu modelo. Dat jij dit voorbeeld ook zult volgen. E que botam belo tem resultado. En dat jij ook het resultaat zult Maneira hebben nosso resultado die tá wij botar. hebben gehad. Minta papo de 5 hoje. En ik heb het niet over 5 kinderen. Minta papo de resultado de vida bendicional. En ik heb het over het resultaat van een gezegend leven. Matrimônio feliz. Een gelukkig huwelijk. Conosco tem diferença de opinião. Dat we een verschil van mening hebben. É bisabo. Todo dia. Elke dag. Todo dia. Elke dag weer. Nós estimamos outro. Maar we hebben elkaar lief. Mas shopping mes. Ontzettend veel lief. Anto nos amor. En onze liefde, Tapa tour diferença de opinião. die overtreft alle verschil van meningen. Tem amor que nós temos para outro. Het is de liefde die we Paso, voor elkaar hebben. A mim pisti bom guste. Jij houdt niet van de manier... manier. Ik zie hoe je naar me kijkt. Mi sapato da bogo bom guste. Je houdt ook niet van mijn schoenen. Não tá nada. Dat maakt niet uit. Nós vai over de nos Espanha. Maar het gaat niet om onze kleding. Vai over de nos Het coração. gaat om ons hart. Comida estimado. Dat ik jou lief O heb. bril. En jouw bril O flat top. met je aparte kapsel. Cubo maneira que botar. En de manier waarop jij bent. Estimado assim nem. Ik hou zo van Daar je. gaat het om. Daar gaat het om. Amor da tapa turcos. Liefde overtreft Amor alles. da tapa turcos. Liefde overtreft Amor en da tapa bedekt alles. turcos. Liefde bedekt alles. Na me sabe coisa importante. Laat me je iets belangrijks vertellen. Nós não tá obedecer para só dos mesterhasse que Deus tá manda nos We gehoorzamen niet omdat God ons opdraagt wat wij moeten doen. Se você quer que você obedecer a Deus, para só mesterhasse, para só eta Deus, para só mesterhasse, Als jij God gehoorzaamt omdat je denkt dat je moet het doen en je moet het doen, você que buscar. vergis je je. Nós tá obedecer a Deus, Wij gehoorzamen para só God nos estima Deus. omdat wij van God houden. O motivo de minha obediência De reden, de motief van mijn não tá gehoorzaamheid para medo de ir para o inferno, is niet voor de angst of vrees om naar para de só hel te me gaan. estima Deus. Het is omdat ik van God hou. Se não existe inferno, não existe cielo, Als de hel niet bestaat, de hemel niet, que mais malo? wat heb ik verkeerd Maar gedaan? bem oração, tudo já oração. Ik ben elke woensdag naar gebed Maar bem gekomen. Bijbelstudie, tudo já biarde. Elke vrijdag naar de Maar bem Bijbel. tudo já do bingo igreja. Elke zondag naar de kerk. Mas estima ainda, Ik heb de mensen lief gehad. mas está oferecendo um hot dog. Ik heb ze zelfs een hotdog Que aangeboden. malo mais de vida aqui? Wat verkeerds heb ik dan Não gedaan? me in het morre leven? feliz. Ik zal gelukkig Se sterven. não tem cielo, não tem inferno, Als er geen hemel, geen hel nós is, sabemos bom com o outro, hebben we irmão. goed met elkaar geleefd. Minta tem pleito. Had ik geen ruzie. Minta tem
desharmonia, jaloezie, envidia, kudishi. Was Minda er king geen- nunje koning. Jaloezie, nijd en dat soort dingen. Cada vez que eu subi cama, mas dormi tranquilo. Elke keer dat ik mijn bed inkrop, sliep ik rustig. Paso mi mente tá na paz. Omdat mijn verstand rust Na heeft. paz com Deus. Então lesa Hechos 16. Ik lees Handelingen 16. Na que Pablo e Silas, te querem, tiram de prisão. Para motivo que não a saca espírito de adivinação feia moe. Uma banda de meia-noite, no versículo 25. Pablo e Silas estavam a oração e estavam a cantar himno de alabanza a Deus. E preso não estavam a escutar e de repente havia temblor fuerte. Assim que fundeixe de prisão a guarda sacudi. Mesora tu reporta a abre e cadena de não todos a los. E ora guardador de prisão alanta foi sonho, ela mira que porta a abre, ela saca espada, clapa mata sua curpa, querendo que preso não a hui. Mas Pablo grita duro, visando, no hasibo mes daño, nos turta aqui. E ela pede para trazer luz e a cor vai para dentro, temblando de medo. Ela tira sua curpa bau diante de Pablo e Silas e depois que ela riba não para fora, ela pisa, Senhor não, que comi mes derrasi para te salvar. E não avisa que era do Senhor Jesus e lo botar salvar. Abo e ehendo não de bocas. E não a papi a palavra do Senhor cune e cultur ehendo não cutaba ta dentro sua casa. E na mesma hora de a noite ela vai com a palavra na herida e ela guarda batizar mesma hora e tu ehendo não de sua casa. Pablo, su obediencia na Dios. De gehoorzaamheid van Paulus aan Silas, su obediencia na God. Dios. Silas' gehoorzaamheid aan God Atrese salvação bracht redding para persona voor één persoon e para inteiro en casa. voor een heel huis.